Het Fries Kinder en het waadlandskip van het beeld spelen de haatrol in de vaststelling De Stormruiter, die het de komende weken duizenden bezoekers Lucas Hill. Een vaststelling die gebaseerd is op een klassieker uit de Duitse literatuur, de Schimmelreiter. Een episch verhaal hoe de bouw van Zeedieken en de strijd van de meesken tjin het wetter en tjin koor. Das ist unser Haus. Und das ist unser Krug. Und das ist das Dorf. Und das ist die Hallig. Und die Kreuze? Das sind Schäden am Deich. Das sind Schäden. Gott bewahr uns vor Hochwasser. Een land van terpen, waad en dieken. In de kop van Duitsland, Noord-Friesland, zit een roegte die het stinken docht om uw oude verhaal hoe de kwelders en de eerste polders. Hier lezen de Halligen, de Lietse eilands is dat maar een handvol huizen op stjit. Hier is het geer bestruid, maar diekjes dat het matvriezen in de rin van de eeuwen hield dit meer terrein maar woon. Zoek naar de oude kaarten, dan is duidelijk dat het land hier geen de waai veroveren worden moest op de zee. Vooral in de Santjen en de 18e eeuw had de boel stikje voor stikje inpolderen. Liek als in Uusland. Daarom spelen de Nederlanders een wichtige rol in het Staljan van Noord-Friesland. Die Holländer waren immer richtig die Deichbauer. Das war 1632 sind die angefangen. 1633 ist die hier, war Deichschloss so im Ganzen. Das war ein riesiges, das war eigentlich eine Sumpf- und Moorlandschaft so im Ganzen, aber da waren die in einer Reihe, waren diese Halligen und von einer war eine Hallig zur anderen. Diese Kirche hier, das ist die 4. Kirche hier im Fahrertor. Das ist die 4. Kirche. Dieser Stein hier, da war auch ein Bekannter hier. Und dem fiel dieser Stein auf. Und da ist dann und dieser Sockelstein, der ist von der ersten Kirche, die damals untergegangen ist. Durch die Flut, große Flut ist die untergegangen. Ich glaube 1362. Dann schon irgendwie so. Da war der erste große Manntränke und in 1634 wieder, als sie hier denn mit den Holländern, erst kam der Sturm von Südwest im Ganzen und dann war der Holländer, der von da hier, ertrunken über 100 Leute hier auf dieser Seite, auch der Pastor mit seiner Familie. Und dann drehte der Wind auf Nordwest und dann war der Holländer da, oh, wieder da und dann kam von der anderen Seite. Und dann war bei dem Herrenhaus Bottschlott, da brach die Nordmauer weg mit dem Ganzen und er trank einen ganzen Teil von den Arbeitern, sind denn da wie viel, weiß ich nicht, aber und dann schwimmte die Geldkiste weg. Und dann hatten die kein Geld, mussten die aufhören. Und Lichtwasser flüchtete zum Herzog nach Husum. Ja, so ist das ja. Nee. De Schimmelreiter, een 18e-eeuws verhaal dat in de 19e-eeuws kreunwaard door Theodor Storm, is het verhaal van de diegraaf Hauke Haaien, die de Nijepolder en betere dieken bouwen wil.
Het was zo koud als roet. Mijn verkleumde hand kon maar kwalijk de laai beethouden, wils de zeevogels weer in een storm over het land waaien lieten. De avond begon te vallen. Die mens waar ik teugen kon. Ik hoorde alleen maar het krieten van de vogels dat ze bij mij langs vlogen. Het gulen van de wind en het bolderen van het water. Also hier begann het werkelijk. Het kwam een ridder van Norden. Hier hebben dik, als af zijn wee heeft de Hüsse. En dan kwam hem een Gespenst entgegen. Een manche wat auf dem Schammel zat. En die fehlt natuurlijk een ganz großen Schreck. En hier morgen wieder aus. Dann kam natürlich hier schucht hier als ein Hüss. En dat is een Krauf. Dat is een Gastwirtschaft. En hier morgen hier dan ging darin. En der hatte dan manchmal de Hupe. En der is een Schulmeister. En hier vertelt ham dann, wat het afham heet, maar dat der Gespenst. Ja, denn das ist eigentlich eine Geschichte in eine Geschichte. Ja, dat is een Rome-Hohnling so zu sehen. Inlik is es een dövelte Rome. Also ein Schulmeister vertelt dann, was het afham heet, maar die dere Schammelritter, maar die dere Hauke Hein. En dat is hier, dat is nu einmal een Krauf. Aus hier heet die dere Kraufslinien en die heet Theodor Storm ook kont. Die is ook hier erwähnt. Vor allem für das 19. Jahrhundert, da gehört er sicherlich zu den 3 wichtigsten, würde ich jetzt mal sagen. Vor allem eben als Novellendichter ist er wohl schon der bedeutendste. Und für Nordfriesland oder für Schleswig-Holstein ist er quasi sowas wie ein Nationaldichter, kann man schon fast sagen. Also ich denke, Theodor Storm hat es wirklich verstanden, wie kein anderer, diese Landschaft einzufangen. Einfach diese ganz besondere Landschaft hier, auch das Düstere an der Landschaft und eben diese Weite der Landschaft und ja auch das Gruselige so ein bisschen. Er war ja auch sehr interessiert an so Gruselgeschichten immer und er hat dieses leicht Unheimliche und diese ganz eigenartige Atmosphäre, die hat er wirklich sehr gut eingefangen und das hat die Leute, denke ich, früher und auch heute sehr berührt einfach. Und er hat auch so eine gewisse Musikalität in seiner Lyrik. Also ja, es ist ein sehr schöner Klang einfach, denke ich, und spiegelt diese Landschaft dann auch irgendwie wider. Und das berührt die Menschen einfach. Ich will einen neuen Deich bauen. Und das ganze Vorland bis zur Hallig dem Meer entreißen. Hast du den Mut dazu, Hauke? Sei nicht so rasch. Das ist ein Werk auf Leben und Tod. Storm hat sich sehr genau angesehen, die Geschichte von Deichgrafen. Obwohl Storm ja keine Klischees verwendet in seiner Novelle. Und das zeichnet ja auch diese Literatur aus. Das ist nicht so ein Heimatroman voll von Stereotypen, sondern das ist also Literatur auf Weltniveau. So kann man es wirklich sagen. Und wer diese Novelle liest, der wird auch heute sehr beeindruckt sein davon. Ik wou dat er een dik om een grote kwelder komen zou te liggen. Want mochten wij eens een keer best hoog water krijgen, wat in Hutten niet gebeurd is, dan struipen alle kwelders in één set weer onder water. Het had feitelijk al veel eerder wezen moeten. Maar ja, wij hebben het sloeren laten. Er waren te vaak wat aans. De kosten voor het onderhouden van de oude CD komen dan te vervallen, omdat er een een omheen loopt. En het werk, dat doen we meestal zelfs. We hebben zo'n 80 peer en wagens in de gemeente en genoeg jonge mensen. Ze hebben er niet voor niks voor gezorgd dat ik die graag worden ben. En ik zal zien laten dat ik het ben. Avonds na het werk en zonnes overdag zat Hauke met een tuke landmeter te tekenen en te rekenen. Het waren avonds vaak al over 12 dat hij op bed riek. En dan duurde het soms wel aan de offers toe dat hij nog eens een wink in de ogen kreeg. Doet bij het winter de storms de zeediek weer beukten, stond hij met potlood en papier op het dik om aantekens te maken. Het plan was zorgvuldig uitwerkt met alle sluizen en havens erbij. Dat vind ik wel het knappe van het verhaal van de stormruiter, is dat het zo verbonden is met het plak waar het ontstaan is.
En daar ben ik van die verhalen die daar los van staan, of zo, die het vooral gaan om een soort van psychologie of zo. Maar hij heeft toch eigenlijk beschreven hoe de mens probeert om zijn eigen leven in te polderen. Dat is eigenlijk wat die man dacht. Het is net alleen dwaan om het slaan in te polderen, maar hij ziet zijn eigen leven in polderen. En dat is wel heel mooi, want het past ik in die Jantje en Deel, waarin ze in die street zitten tussen Bijlo en hoe verder hebben we ons leven in de hand. En in hoe verder kunnen we ons leven maaien en hoe verder kunnen we het met wetenschap of met techniek in de hand, in de klauwen krijgen. Nou ja, dat is eigenlijk wat wij maar nou van de andere kant naar zitten te zien. Want wij hebben het leven helemaal in de klauw, menen we. En aan de andere kant merk je gewoon dat dat is soms een beetje uit de hand rent. En dat is juist eigenlijk wat hier gebeurt. Dat is, hierachter is alles rucht en hier kronkelt het. En ja, wat is het leven? Is dat rucht of is dat een kronkel? Dat is eigenlijk zo'n beetje wat de Stwarrenbruter ook gaat. Wij hebben het inpolderen. Ze hebben andere plannen om in te polderen en die gaan niet deur. Omdat wij kunnen wel de natuur aan ons hand zetten, maar men moet er wel weten waar de grenzen liggen. Alles moet kennen, maar niet alles kan. Je kan wel alles willen, maar niet alles kan. In die zin is die discussie in de tijd van de Schimmelreiter dezelfde discussie als die we nu voeren. Ja, alleen toen zagen ze het aan het werk aan. En toen hadden ze daar andere overwegingen bij waarom het niet kon als dat ze nou hebben. Nou bent ecologische motieven. En dat hadden ze toen helemaal niet. Het verhaal is eigenlijk zo, ons hart werkte op PB. In, tegen 1940, 38, 39, 40. En daar stonden allegaar boeken die uit Duits vertaald waren of Duitse boeken. En na de oorlog worden die boeken verdeeld onder personeel. Die mochten ze ophalen. En er waren onder andere de Schimmelruiter bij. Nou, ik vond het een mooi verhaal. Ik heb het 2 keer lezen en dat kon je mooi projecteren op Zwarte Haan of hier in de Westhoek. En ik ben begonnen met de Schimmelruiter te vertalen. Ik vond dat een verhaal dat in het beeld wezen moest. Omdat het gespeulen kin had. Nou, ik ben begonnen te vertalen en ja, ik had daar een paar dingen, denk ik. En ja, dan gebeurt er wel eens wat dat belangrijker is. En toen waren we even liggen gebleven. In die tijd was ik ook begonnen met cursussen beelds te geven. En ik geloof dat Arjen Dijkstra daar ook bij was, maar dat durf ik niet zeker te zeggen. En toen dacht ik, misschien wil hij de rest wel vertalen. Arjen Dijkstra was Duits leraar op MAVO. En ik heb hem vroegen en hij had het al gemaakt. Ik weet niet hoe lang hij erover heen had. Een jaar misschien. Nou, en dat kwam bij mij te liggen. Klaar. Oh, ik ben begonnen. Ja, ik dat zo zien. Ik ben begonnen te typen. Want dat heeft mijn vrouw misschien wel denken. Ja, die deed dat allemaal voor mij. Nou, en hier ben ik begonnen te schrijven. Hauke liep deur. Maar in één merkte dat de kat hem op de rug gesprongen waren. Om zijn prooi te pakken te krijgen. De nagels stonden hem in de hand. De jongen wordt razend. En in de vlaag van Lilkes kneep hij de kat de strot dicht. Moet je van een gebied horen als krauwer? Ja, ik kan me net voorstellen dat ze niet eens Theodor Storm, ja. Die had natuurlijk daar gewoon daar leven en die
die had het al eer, die had dat jongen. Maar dat is het mooie van verhalen vertellen. Hè? Wij hebben het beeld van Scro en is buis heel vaak je zitten als een heel gevoelig type op een zolderkamer. Je hebt geweldig, het regen, je scroll wat op en daarna bewondert elke niet aan je. Maar er is ook een oorbeeld van wat de functie is van verhalen vertellen. Dat is namelijk het kampvuur, hè? Bij de oude Germanen. En nu moet het verhaal verteld worden. En die jongen die het vertelt, is die jongen die het verhaal het beste vertellen kan. Maar het is net zijn verhaal, het is het verhaal van elke niet. Toegelijk liet hij eens even in hem omgaan wat zijn land wel niet worden zou, als hij dikter lag. Dit zou vast en zeker mooi laat worden kunnen. In gedachten zag hij de waaiers in de graanvelden al. De werkelijkheid bracht hem weer met beide benen op de grond. Hij zag nou weer de kale vlakte, maar ook het zware werk, de strijd en de moeilijkheden van de bedieking. Hij droeg een kostbare Das kann man wirklich den Schimmelreitertisch nennen, denn es ist eben wirklich der Schreibtisch, an dem Storm den Schimmelreiter vollendet hat. Das war ein Geschenk zum 70. Geburtstag. Das heißt, ein ganz bedeutender Schreibtisch und natürlich auch deswegen, weil eben der Schimmelreiter hier geschrieben wurde. Er hat den also wirklich nur wenige Monate vor seinem Tod vollendet und die Buchausgabe, die hat Storm gar nicht mehr selber miterlebt. Da ist er eben vorher schon verstorben. War er krank? Ja, er hatte Magenkrebs. Und er hat teilweise auch eben erstmal gar nicht weiterschreiben können am Schimmelreiter, weil er in Depressionen verfallen ist. Er hatte tatsächlich dann sehr große Angst vor dem Tod, obwohl Tod ja immer ein Thema ist, was auch in seinen Novellen vorkommt und in seinen Gedichten. Aber als dann sein eigener Tod so nahte, da hat er eben wirklich Depressionen bekommen. Und das Ganze ließ sich dann nur so lösen, dass sein Bruder, der Arzt in Husum war, eine Scheinuntersuchung durchgeführt hat. Und der hat dann eben gesagt, es ist gar kein Magenkrebs, sondern nur eine erweiterte Aorta, also etwas harmloses. Und Storm wollte das wohl glauben und hat tatsächlich den Schimmelreiter unter großen Schmerzen allerdings zu Ende geschrieben. Aan één stuk deur reden de kipkarrers van de kwelder naar de lien van de Nije Zeediek en gooiden ze de modder de del. Werd het die komen zou, daar stond een man met scheppen om de modder te plak te gooien en vlak te maken. Er worden ook ja, dat hij dan, het komt in de kas en komt er niet weer weg. Totdat de Schimmelreiter, de Stormruiter hiet het dan, in Luut opvoerd worden zo. Toen dacht ik, verrek, dat heb ik ook nog liggen. Nou, dat heb ik opzocht en ik heb het gelezen. Dacht, god ja, dat is ook wel een mooi verhaal. Ik doe wat het beeld betreft een protzaken met Leen de Verweda. Te gaar bekeken, weer bekeken, corrigeerd. En wij zijn erin slaagd, vind ik, om daar een geweldig stukje beeld van te maken. En zodoende is het in de Beeldse Post komen. Anderen die hun aandelen in het Nijenland verkocht hadden, maakten bezwaar. Want ze moesten wel bijdragen in de kosten van de Nijenpolder, wilst het Nijen-Polderland Hurrommers niet meer aangaan. Maar ze stonden er niet bij stil dat door de Nije Zeediek hun landerijen minder belast worden zouden. Omdat het onderhoud van de oude Zeediek en de sluis goedkoper wordt. Der Deich war gut genug. 30 Jahre steht er schon. 30 Jahre! Der neue Deich soll 100 und abermals 100 Jahre stehen, trotz der höchsten Fluten. So werdet ihr für euch und für eure Kinder ein sicheres Land gewinnen, fruchtbare Ackererde dem Meer entreißen. Das ist es, was ihr zu eurem eigenen Vorteil einsehen solltet. Wir müssen die Kosten tragen. Das ist der ganze Vorteil. Rechtuit, eerlijk, strak. Strak ook ten opzichte van het recht en het onrecht. Dat ze dus niet door Hauke Haaien onder druk zetten laten willen. Nou, en dat was hier dus ook zo. De arbeiders die hier streden voor het bestaan. Is dat anti-autoritair wezen willen? Of is dat conservatief wezen en het ierpresteren van vernijing? Nee, anti-autoritair. En dat was hier ook. Maar het heeft nevens mij te maken met de omstandigheden. Met het wonen bij de zee, het leven met de natuur. Dat het die mensen en het karakter vormt. Want, ja, dan gaan we een heel andere kant uit. Maar waarom was hier Dommelenioenhuis populair? En verder op het beeld nog niet. Waarom begon broedertrouw hier
en ging over naar die kant. Als Klaar. eerste vakbond van boerenarbeiders. Ja, nou ja, vakbond, nou ja, beweging, laat ik het zo zeggen. Dat begon hier. En dat heeft te maken met het karakter van de mensen. En volgens mij, mijn idee, is dat karakter wat gevormd wordt door de zee, door het ruige van de zee en de strijd voor het bestaan. Dit is de oorzetting die in 1930 maken is, toch Visser. En er is ook in 1990 uitkomen van Leo Bauma. Het is op hemzelf wel bijzonder dat er 2 oorzettingen van hetzelfde boek binnen. Maar die man die had hier in het begin er een voorop wordt. Het voorkomen van ons Friesland had volle waai van een vesting die het jimmeroon door de vijand belegeren wordt. De zee is de erfvijand van het Friese land. De dieken binnen, om zo maar te zeggen, de veilige morgen. En deze inhoud is zo in Fries, zo zuiver met het Friese leven tekenen, dat het jun bij het lezen vaker is als we hier een stuk leven verhellen van eigen groen, van eigen geer. Zo duidelijk komt hierin naar voren de grote overeenkomst tussen Noord- en West-Friesland, zowel van landsdouwen als van volksaard en karakter. Nou zo. Het had wel wat een bloed en bodem gehalte. Het is zien, het komt uit, ja, ik weet niet of het helemaal in de verkeerde kant stier. Maar ik word het hier is natuurlijk in de jaren 30 eerst wel de Groot-Friese gedachte is natuurlijk een die het al langer bestiert. Geht weiter mit Hauke Hein. Kommende Generationen werden ihm danken für seine Tat. Dort wird neues Land erstehen. Neue Höfe. Neue Äcker. Das ist tatsächlich schon unter den Nationalsozialisten gedreht worden. Das ist eben ein ganz heikles Thema, weil die Nationalsozialisten haben Theodor Storm so sehr für sich beansprucht, haben in Hauke Hein auch quasi so den Arier gesehen und haben das total missbraucht. Also das hätte Theodor Storm ganz sicher nicht gefallen, aber es wurde eben lange Zeit dann auch mit Theodor Storm eben verbunden, diese Geschichte eben, dass die Nationalsozialisten ihn ausgenutzt haben. Das war tatsächlich erstmal ein Problem. Zum Beispiel das Haus hier, das ist ja erst 1972 gekauft worden von der Storm-Gesellschaft. Das lag auch daran, dass man nach dem Krieg erstmal die Augen so quasi davor verschlossen hat und kein Geld hier in dieses Stormhaus investieren wollte, weil jeder hatte halt Angst, wenn er sich für Storm einsetzt, dann würde man ihn als Nazi oder sowas noch vielleicht ja, mit Nationalsozialismus verbinden. Und erst 1972 hat man dann dieses Haus hier gekauft, was natürlich ein Schatz ist, weil wir haben hier noch Originalmöbel und eben die Originalräumlichkeiten von Storm, wo man eben wirklich das Gefühl hat, Storm könnte noch um die Ecke kommen. Und das war schon erst schwierig, die Zeit der Rehabilitation sozusagen. In einen klonk er een schreeuw uit de drommeesten. Heel even waren ze allegaar geheel van de kaart. Hauke draaide hem om in het zadel. Wat gebeurde daar? Zijn ogen waren groot. Heere God, een breuk. Een breuk in de oude dik. Jouw schuld, die graaf, riep een stem. Jouw schuld, breng het maar met voor Gods troon. Man muss sich das ja so vorstellen, wir hatten hier diesen Deich. In der Novelle Der Schimmelreiter ist das ja der Deich für den alten Kog. Auf der Seite schließt sich dann der neue Kog an, den angeblich nach der Novelle Hauke Hein eingedeicht hat. Und dann kommt es zu der verheerenden Sturmflut in der Novelle. Hauke Hein kommt dann also von seinem Hof angeritten und er sieht das Unglück, stürzt sich in die Deichbruchstelle mit den Worten, Herr, nimm mich, verschon die anderen. Dann kamen wir her, zu in Greefsdien, vor Hauke Hein, Auers, hun möt ja sede, Hauke Hein, als manche het ei lavet, et het ham ei jeven, hi as, so zu seden, komponiert werden von Theodor Storm, dat as een literarische Figur. Mit einer realistischen Graf. Ja, so as het, ja, maar een realistisch Greefsdien, ja. Steen Friesen oors in verhalenvertellerij.
als oude meisje? Nou, de traditie in Friesland is in die zin oors dat daar het accent meer ligt op het verhaal wat het mij elkaar vertelt, als op de allerindividueelste expressie van de allerindividueelste emotie. Ik denk, en dat heeft te maken met dat in Friesland er een hele brede laag van mensen is die belangstelling heeft voor kunstuitingen in het Fries. En dat ben net per se alleen maar de intellectuelen. En die ben meer geïnteresseerd in het collectieve verhaal als in dat hele individuele emotie en die hele individuele expressie. Dus ik denk dat daar wel een verschil in zit. Naja, also das Thema Landgewinn und Landverlust, das ist ja das zentrale Thema friesischer Geschichte, so würde ich sagen. Und das hat für uns natürlich heute auch noch eine große Bedeutung. Und das kann ja in den nächsten Jahrzehnten auch noch eine viel größere Bedeutung bekommen, wenn wir uns den Klimawandel ansehen. Ja, wie wird es denn sein mit den Marschlandschaften? Wie geht das weiter? Also insofern ist das durchaus aktuell. Und natürlich dann auch ja, diese Diskrepanzen, diese Probleme der Menschen, die Storm beschreibt, das ist nicht nur 19. Jahrhundert, sondern das hat uns auch im 21. Jahrhundert, nach meiner Ansicht, viel zu sagen. Theodor Storm ist meiner Meinung nach wirklich ein Klassiker, weil er einfach so ganz urmenschliche Probleme und ja, doch wirklich Tragiken anspricht. Also er hat einen Sinn für menschliche Schicksale, die eigentlich auch heute noch so zutreffen. Und ich denke, er berührt einfach die Leute immer noch, sei es jetzt durch seine Naturdarstellung oder durch eben diese menschlichen Schicksale, die er so sehr innig eigentlich beschreiben kann. Und deswegen denke ich, wird er auch noch in etlichen Jahren gelesen werden. Dat vind ik de mooiste dan, die toepassend. We hebben het dus ook de hele overal over gehad. Het is niet zo het licht of schijnt, maar zo het zelfs bevindt. Wij hebben allerhande beschouwingsdelen. Wij kunnen gelijk hebben, wij kunnen ongelijk hebben. Maar dat hangt ervan af hoe het straks uitpakt. Dat is misschien de beste. Hier, Hauke Haaien, onderslaan. Ja. Is die skiernis indoeken steeds dan net een zwaktebod? Nou, er zit een spanning in het thema van de culturele haardstrijd, namelijk iepenmeerschap. Ik denk dat een meerschap altijd gaat over de mensen die met elkaar verbonden zijn. En als je met elkaar verbonden bent, ben je net volslaan iepens. En merk je dat bepaalde mensen dat iepenen benadrukken en dat oren krijgen dat meerschap benaderen. Ik denk dat het meest grappige is dat er wel ballenhanden wezen beziekje om via zijn project de toekomst in te gaan. Dus ik eigenlijk denk, de toekomst die redt hem zelfs wel. Het leven gaat zijn eigen gang wel. Maar het is mooi dat we daar met elkaar wat over axelen. En over 20 jaar weten we hoe het echt zit. Ik kies zelfs hopen dat 2018 dat het dieptepunt van de skriersreis wordt. Nou, het dieptepunt is nog net niet zeer.